Lang geleden woonden er twee goede vrienden in een oude stad. De jongen heette Kai en de meisje Gerda. Ze deelden een tuin met prachtige rozen. De tuin lag op een brede plank die als een brug de ramen van hun huizen met elkaar verbond. De kinderen brachten de hele zomer door in hun kasteel in de lucht. Toen het eenmaal buiten begon te vriezen en de winter aanbrak, kwam Kai naar Gerda toe, binnen. En ze vertelden elkaar sprookjes over de sneeuwkoningin. Maar ons verhaal gaat over de oude tijden, waarin niet alleen mensen woonden, maar ook kleine slechte trollen. Op een dag stalen de trollen een magische ijsspiegel van de sneeuwkoningin. En het hart van iedereen die in de toverspiegel keek, zou in een blok ijs veranderen. En dat wilde de kleine slechte trollen heel graag. Dus liepen de trollen overal naartoe met de spiegel. En uiteindelijk wilden ze ook naar de hemel. Hoger en hoger vlogen ze. En plotseling gleed de spiegel uit hun handen en viel op de grond in heel veel kleine stukjes. Maar wat er daarna gebeurde, laten we even gaan kijken.